Maar ik ga gauw even terug naar waar ik zo van hou. En dat is het Franse chanson. En ik ga een lied zingen van Edith Piaf. Dat gaat u vast herkennen. En ook al kunt u geen Frans, weet u misschien niet precies waar het over gaat. U kunt het vast meeneuren, meezingen. Het gaat natuurlijk over de liefde. Als je verliefd bent, dan zie je La vie en rose. Eigenlijk ben ik gewoon een DJ, want ik moet iedere keer plaatjes draaien. Ik moet steeds van kartonnetje wisselen. La vie en rose. Des yeux qui font baisser les miens, un rire qui se perd sur sa bouche. Voilà le portrait sans retouche de l'homme auquel j'appartiens. Quand il me prend dans ses bras, il me parle tout bas, je vois la vie en rose. Il me dit des mots d'amour, des mots de tous les jours, et ça me fait quelque chose. Permettez, monsieur, que j'emprunte votre fille. Et bien qu'il me sourie, je sens bien qu'il se méfie. Vous permettez, monsieur, nous promettons d'être sages, comme vous l'étiez à votre âge, juste avant le mariage. Solo. En in de lucht, daar drijven nou wat witte wolkjes in het nauw. Niet te gauw, niet te gauw. Maar heerlijk rustig, ja, ja. Aan de Amsterdamse grachten heb ik heel mijn hart voor altijd verpand. Amsterdam vult mijn gedachten als die mooiste stad in ons land. Al die Amsterdamse mensen, al die lichtjes 's avonds laat op het plein. Niemand kan zich beter wensen dan een Amsterdammer te zijn. Solo. Dames en heren, het Orgue du Barberie van Sandra Storm. Sandra, dank je wel en wat fijn dat je ons eventjes meenam met die nostalgische klanken naar Parijs en tot slot in de Amsterdamse grachten.